korte of lange baard? Wat zeggen jullie? Hey mensen, hartelijk welkom bij een nieuwe weekvlog. We hebben een fantastische week voor de boeg en wij gaan weer vloggen. Want het is namelijk... weekvlog! Ik moet naar kantoor vandaag en verder... Dit gebeurt altijd. Laat mij één keer gewoon een video opnemen zonder dat jij er doorheen praat. Ik moet alleen nog even naar kantoor vandaag en de avond heb ik afgesproken met Frans. Dus voor de rest denk ik nu dat ik eventjes naar Beverwijk... Dat we nu samen wonen betekent niet ineens dat jij zomaar alles kan bepalen wat ik op een dag doe. Ik wilde zeggen, voordat ik zo bruut onderbroken werd, ik wil naar Beverwijk toe. Ik kreeg gisteren via mijn Instagram een filmpje doorgestuurd van een kijker. En daarop kon je een billboard zien met allemaal bankzittersposters. Ze zijn niet van ons, ze zijn niet van mij. Terwijl Mattie dacht dat ze wel van mij waren. Ik denk persoonlijk dat het een of andere YouTuber is. Misschien wel Stuk TV, misschien wel een kleinere YouTuber die een prank uithaalt voor views. Wat goed lukt dan, want nu kan hij mijn video erover gebruiken dat ik daar naartoe rijd. Die dat heeft gedaan, maar ja, ik wil het eigenlijk met mijn eigen ogen zien. Waarom niet? Ik maak toch een weekvlog. Ja, daar. Dat zijn Milo en ik. Nog meer. Het is wel voor dat optreden. Kut, sorry. Ik ben er echt voor saus ben ik erheen gereden. Iedereen zei dat het lege posters waren met niks erop. Maar we hadden een optreden afgelopen vrijdag hier in de buurt. En die hebben het gewoon allemaal opgehangen zonder dat wij het wisten. Zonder toestemming en zo. Waarom zegt niemand dat dan bij? Waarom zegt niemand dat erbij? Als ik zeg, wat doen ze hier? Wat staat er allemaal op? Ja, niks. Alleen jullie en bankzitters. Het is echt zonde van mijn tijd! Ik baal ervan, man. Ik vind het echt jammer. Ik vind het echt zonde. Als het nou een leuke YouTuber was, een kleine YouTuber met een goede actie. Dan had ik die even een shout-out kunnen geven in mijn video. En nu heb ik niks. Nu heb ik een soort gat van ja, 30 tot 60 seconden dat ik kan vullen met content. Wie ga ik dan een shout-out geven? Deze video wordt gesponsord door de vrienden van Erp. Want dat is een weekvlog zonder Erp. De fles water die kleur geeft aan je leven. En dus ook aan mijn weekvlog die ik elke dag gebruik. Je hebt deze nieuwe exclusieve fles. De paarse editie. Is die mooi? Ja. Jazeker is hij mooi. Hij is fantastisch. Hij is goedgekeurd door mijn kat. Mijn vriendin wil hem stelen. Ik moet vechten om deze paarse fles te kunnen gebruiken op een dag. En het allermooiste is dat er nu een nieuwe smaak is. En die ga ik live voor jullie proeven. Hij heet Yuzu Rozemarijn. Jullie zijn allemaal Yuzu. Met de Erp kan jij smaak geven aan jouw water. Door middel van een geurpot. Zo lijkt het alsof het water smaak heeft, maar het is eigenlijk een geurtje. Je klikt er maar zo op. Je kan hem ook makkelijk weer vanaf halen. Zodat je bijvoorbeeld een ander geurtje of een ander smaakje kan testen, proberen, proeven, testen, proeven, proberen, ruiken dus eigenlijk. De geurpot activeer je door hem omhoog te klikken en bam, klaar voor Yuzu Rozemarijn. Eerste indruk. Romig. Hij smaakt heel kruidig. Komt waarschijnlijk door de rozemarijn. Ik zeg allemaal dingen die je waarschijnlijk al had verwacht. Maar het smaakt naar een soort thee. Ik vind hem hij klapt een beetje binnen. Die klapt wel eventjes naar binnen, toch? Mm-hmm. Nou, absoluut, ja. Maar het is natuurlijk ook omdat het een hele verse pot is. Die geur gaat via mijn reukorganen naar mijn brein en die ontploft daar. Goedgekeurd. Ik denk niet dat het lekker is voor in de ochtend, als je net wakker wordt, maar wel voor in de avond. Als je aan het einde van de dag eventjes de beentjes op het theetafeltje legt, je Erp Yuzu rozemarijn erbij pakt en dan rustig gaat sippen. Erp, dankjewel voor het sponsoren van deze video. De kortingscode is Yuzu met Y-O-E-S-O-E. Yuzu. Shout out naar al mijn Bos en Lommers scheiders. Zo, nou, toch blij dat ik dit gat heb opgevuld met een sponsor. Ladies and gentlemen, welcome to a new vlog day. Today it's Tuesday. Ik moet naar het bankzitterskantoor, we hebben opnames vandaag. Stagiaire Han, die niet meer stagiaire is. Want hij heeft een contract. Hij werkt voor ons. Hij is nu werknemer. Die had weer een leuk idee voor een TikTok. En ik weet niet waarom, maar ik moet een colbertje meenemen van de 25 versus 2500 euro video. Beste mensen, zoals je ziet staat hier een succesvol ondernemer. Hoe komt dat nou? Ik had het goed jongens, dat is toch echt eventjes zo'n plaats waar je zo rijk kan worden. Zoals je ziet. Je ziet het aan me? Ja. Waarom had je mijn colbertje nodig? Leuke TikTok, mensen. Leuke TikTok? Hele leuke TikTok. Wij zijn Han en Mattie. Wij hebben 0 volgers op TikTok. Dag mensen, daar zijn we weer. Terug van weg geweest. Ja, en we hebben 50.000 volgers op TikTok. Dankjewel daarvoor! Hey! Zoals jullie weten, want die is namelijk gisteren online gekomen, hebben wij een nieuw nummer. En die zijn we nu nog aan het opnemen. Of ja, hij is bijna af. Alleen er is iets fout met mijn deel. En als jullie hem al geluisterd hebben, denken jullie al, hoe kan dat? Je hebt maar één zin. Mijn ene zin is niet goed. Dus die moet ik nu opnieuw inzingen bij Russo. Hey, ik heb dus één zin. Ja. En die is niet goed. Nee. Je kan echt niet zingen. Wat is het verschil tussen deze take nu en die vorige take? Ja, het ding is dus, dit is een beetje nerd talk hoor, maar dit is zeg maar jouw vocal. En nu heb ik me al een beetje goed gemaakt, maar dit is dus een woord. Ja, ja. Mooi. Word je er al zeker van? Ja.
Maar dit is al goed, dit is top, dit is top. Het moest nu dus maar één toonhoogte omhoog. Ja, en de vorige keer 5. Nou, dat staat erop. Dan is het enige wat ik vandaag nog hoef te doen. Sporten. Het enige wat ik nu nog moet doen is sporten. Dit is een leuke poging om leuk te zijn. Goed. Hey, lekker aan het sporten. Dit was de dinsdag. Morgen een belangrijke dag. Merch shoe. It is Wednesday, my dudes. Milo. We hadden een logistiek probleem. Want door de Oekraïense boeren die bij Schiphol staken, is de levering van de merchandise aan ons uitgesteld. Ja, klopt. Hoe handel je in zo'n situatie? Hoe ga je daarmee om? Nee, uiteindelijk is het goed gekomen. We hebben... Wat is er? Nee, een mooi shirtje heb je. Een mooi shirtje. Oh. Okay. Ja. Want als mensen deze video zien, is een paar uur geleden de merchandise uitgekomen. Nee, dit is echt een mooi dingetje hoor. Dit is echt mooi. Maar dit is dus een sample. Dit is dus niet de echte merch. Dit is puur een sample. Maar want we hadden een levering met allemaal producten, allemaal shirts voor iedereen, alles op maat. En die is dus bij 4 grenzen of zo, landengrenzen. Ja, precies. In plaats van dinsdag is die levering donderdag geworden en onze shoot was woensdag. Dus dan heb je toch een probleem. Want het is Wednesday, my dude. Yes. Alleen de sandalen nog. Kors. Terugsturen ruilen voor een XXXXL, hebben we niet. Doei! Doei! Wat een azo, jezus, wat een geklapper. Doe eens even normaal, man. Lieve mensen, de shoot zit er bijna op. Ik moet nu naar de volgende locatie in Utrecht. We waren in Houten en dat kwam goed uit, want mijn garage zit in Houten. Ik heb eergisteren samen met Frans, de fiscalist van de bankzitters, een vakantie geboekt naar Italië. We gaan met mijn auto. Dus ik denk, nou, even zorgen dat die tip top in orde is. Ik breng hem naar de garage. Toen wist ik nog niet dat we ook een shoot hadden in Houten. Komt perfect uit. Dus nu ga ik mijn auto ophalen en naar de bibliotheek. Niet voor een goed boek, maar voor de shoot. Het tweede deel van de shoot. Dit vind ik wat voor jou. Mindful en miljonair. Nou, één van de twee ben ik al. Jullie mogen gokken welke. Ik ben heel erg blij. Mijn geluksboom, die krijgt een klein geluksboompje. Ik hoop dat er een hele grote sterke boom uitgroeit. En wat ik ook hoop is dat de show van vanavond, waar alleen Matty, Milo en ik performen, leuk wordt. Dus daar ga ik nu heen, naar kantoor. En dan rijden we met z'n allen richting Tilburg in Brabant. Het is 17:13. We hebben nog 17 minuten. 16 minuten en dan moeten we op. Je zei, kan niet concentreren. Ik heb totaal niet overschakeld. Oh. Mag ik deze alsjeblieft om je lul doen? Ja, natuurlijk. Ik voelde het wel een beetje in de lucht hangen, maar ik had niet verwacht. Op dit moment dat ik gewoon, ben je toch weer verbaasd. Is iemand de moeite met dat ik deze grote uiering in mijn kanaal schuif, in mijn holkies? Nee, maar allemaal die handen binnen. Ik heb gehoord dat jij heel onzeker bent over je eigen lichaam. Ja. Wow. Waarom film je dat? Super. Ik zei, jouw aspect is toch typisch? Typisch? Dat is typisch, hè? Ja. Nee. Mag ik een biertje bij je of niet, man? Een biertje? Ik mag een biertje. Ik ga even kijken of er nog is. Oh, oké. Okay. Bedankt. Hij zit in de koelkast. Mag niet. Zo. Jezus, je kan hier vanaf springen. Dit is best hoog, hè? Zou ik nog omhoog kunnen? Nee, dat is echt gigantisch hoog. Het is echt gigantisch hoog, hoor. Echt hoog, man. Ja. Ja, en nu? Ik kan freerunnen. Oh jee. Zo. Ziek, hoor. Echt ziek. Ja, freerunnen. Ik heb in mijn vroegere verleden wel eens gefreerunnen. Oh. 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 Gadverdamme, Milo. Wat is ja, nee, ik zie toch via die spiegel. Je zit gewoon mailtjes te bekijken. Ja, ja. Lief dat je me vanuit de station wacht. Ja, het wordt nog wel 50 euro. Ik dacht dat ik in natura kon betalen. Ja, dat kan ook. Maar dan weet je vast ongeveer wat de verhouding is. Oké, okay, jongen. Hey, nou, dankjewel. Hey. Optreden was lit. Ik zie je. Ja, was leuk. Dag hoor. Ciao, papi. Later. Wat heb jij gedaan allemaal sinds gisteravond? Geslapen. Waarom zie ik jou zoveel? Ik vind het niet, dat ik het ongezellig vind. Moet je niet even vragen voor mijn weekverlof wat ik allemaal voor heb gedaan vanochtend? Wat heb je allemaal gedaan vanochtend? Nee, ik heb eerst lekker gesport met mijn personal trainer. Is hij een beetje kundig? Kan die wat? Nou, ik heb wel het idee dat de oefeningen die we doen steeds creatiever zijn en dat ik er ook echt wat aan heb. Alright. En toen ben ik naar de kapper gegaan. Milo, wij gaan hier lekker festivaletje pakken. Ja, we gaan wel door het geluid denk ik vandaag. Nou, zullen we Spektiet opzoeken? Ja, ik heb wel die bolle plofkip wil ik even aanraken. We hebben het over Frank van de Slot. Hé, hey, Spektiet. Ja, jij reageert nu. Oh, ja. Heel smerig. Dus
best knap dat ik tussen al die auto's mijn auto heb kunnen vinden. En daar ben ik maar 10 minuten mee bezig geweest. Wat een geweldig begin van deze zaterdag. Oh, dat was een heel erg leuk festival. Ik was maar één nachtje. Want vandaag hebben wij een optreden waar ik weer naartoe ga. Dat is leuk. En een beetje last van mijn kaken alleen. Ik weet niet waardoor. Dat is een geitje natuurlijk. Dat is een geitje. Praat je weer door mij heen? Praat jij weer door mij heen? Vandaag even een mannendagje, Formule 1 kwalificatie kijken. Ik ga wat te eten bestellen, alleen maar chillen. En dan straks naar Utrecht, omdat we dan met z'n allen weer naar het volgende optreden gaan. Hey! Hey! Ik voel deze vibe wel hoor. Lieve kijkers, welkom bij de laatste dag van de weekvlog. Een luie zondag vandaag. Ik werd wederom geconfronteerd met het feit dat ik misschien wel 27 ben, maar eigenlijk ben ik een man van 50. Misschien is optreden op donderdag naar een festival op vrijdag en optreden op zaterdag niet meer voor mij weggelegd. En die realisatie doet mij pijn. Dus daarom heb ik lekker eten besteld. En zo richting het einde van de weekvlog is het tijd om mijn favoriete moment van de week te laten zien. Mijn happy hour. Het moment waarop ik misschien wel het gelukkigst ben. Je hebt in Bussum heb je een restaurant, Chaco. Het is een Argentinian grill. En ik bestel daar vaak en het is fantastisch. Gegrilde kip met gegrilde groenten, wat frietjes, uieringen, een salade die je erbij krijgt. Oh, het water loopt in de mond, dit is letterlijk... Oh, ik kan niet gelukkiger zijn dan dit. Die kip is zo... Sorry dat jullie daarna moesten kijken. Vaka neven, ik vond het ongelooflijk toepasselijk om deze weekvlog af te sluiten in bed terwijl ik lekker een boekje aan het lezen ben. Jij wordt bedankt voor het kijken. Ongelooflijk leuke week. Ik hoop dat jullie het ook vonden. Een blauw duimpje zit op zijn. Vergeet niet te abonneren. Gebruik Yuzu voor korting bij Erp. Doei. Weekvlog!